Weet je, ik geloofde vroeger dat als ik goed was voor anderen, dat zij ook goed voor mij zouden zijn. Dat als ik loyaal was, dat ik hetzelfde terug zou krijgen. Maar het leven werkt helaas niet zo. Sommigen zullen je vriendelijkheid als vanzelfsprekend beschouwen. Ze zullen je geduld voor zwakte aanzien. Ze zullen je uitputten en doen alsof je nooit bestaan hebt. En dat is prima, want ik heb geleerd dat degenen die er echt toe doen, me nooit in een positie zullen brengen waarin ik hun bedoelingen in twijfel moet trekken. Dus ben ik gestopt met jagen, met uitleggen, met het bewijzen van mijn waarde aan degenen die te blind zijn om het te zien. Beweeg anders. Bescherm je rust en vrede. Kies je kring zorgvuldig en smeek nooit om een plek in iemands leven. Want uiteindelijk loop je liever alleen dan omringd door nepliefde. Gewoon, Tinsie.